staan hier op het sportveld van de keertvereniging Warberblauwe in Moire. En zij hebben hier sneun de hoofdklasse keertswedstrijd. En Fami stiet boven. En boven, dit komt denk ik wel heel onverwachts even op je paard, hè Sarno? Want je ging hier natuurlijk net op rekenen. Dat klopt, Peter. 2 weken alleen kwam het bericht dat we keertsen mochten vanaf 1 juli. In ieder geval dat de sportevenementen en sportwedstrijden in de last mochten. De KNKB had helemaal dadelijk zijn bericht geweest van nou, hoe pakken we dan dus de agenda weer op. Kunnen we de agenda weer verkeerd te letten, zat hij in het begin van het jaar van start zo. Maar die natuurlijk vanaf 3 april net aan de gang kwam is. En ja, per tafel wie wij nou, uw vereniging die nou op agenda om de hoofdklasse keertsen te verkeersen. Dus dat zul je bij sneur hebben. Hoofdklasse heren en hoofdklasse dames. Klopt. Nou, en dan kwam dit dus toch zo plots op je paard. En ben je er nou op voorbereid? Hè? Kun je dit al eens zo snel schakelen en van elkaar krijgen? Maar dat lijkt natuurlijk een enorme uitdaging. We zijn natuurlijk een liedse vereniging, uiteraard wel met enthousiaste leden. Maar er moet wel heel wat gebeuren om dat al even te organiseren. Sneur hebben we de hoofdklasse, maar Aron Sneur in dus de eerste ledenpartij werden. En dat is natuurlijk voor ons het belangrijkste, dus eigen keertsen zo nog gaan krijgen. Maar je moet rekening houden met de maatregelen die gesteld zijn. En die maatregelen zijn gewoon 1 meter afstand houden, net meer dan 100 mensen in het gebouw. De voorzorgsmaatregelen nemen, maar de wasje in de jarmtaken en al dat soort dingen, dat bloot gewoon van kracht. En dat is de grootste uitdaging voor onze vereniging, van hoe gaan wij dat deze sneur, met prutte taskogers, organiseren. En hoe kunnen wij de waarborgen dat die 1 meter afstand houden. Nou ja, daar hebben we natuurlijk de verantwoording van de taskogers, daar hebben we het beleid van onze vereniging. Maar daar hebben we een heel nauw contact met de gemeente Noord-Friesland, waar ik een speciaal protocol voor opsteld. Met alles die op steun staat, van hoe gaan we dat dan omvliegen, hoe kunnen we dat waarborgen. En daar hebben we alle vertrouwen in. Dat is duidelijk dus. Je hebt er alles aan dienen om de kleer voor te wijzen. Maar stel je voor, het wordt mooi waar en dat er nog heel veel mensen komen. Hoe ga je er dan mee om? Ja, ten eerste, elke persoon die bij zo'n veld komt, die wordt geregistreerd. Daar worden de namen en oorzaken van weten. Er wordt uiteraard een gezondheidscheck dienen. De mensen die krijgen plak daar wezen op is veel, dat ze zitten maaien of steen maaien. Dat ze uiteraard die 100 meter rond te houden moeten. En ja, de vraag hoeveel, wat we met de mensen doen, dat is natuurlijk maar even, het is we zijn noodwaande om het veld uit te zetten. Daar hebben we hele plannen van schreeuwen en een hele tekening van maken, hoe we dat invullen willen. En qua ruimte, maar we zijn nodig dus ook niet van hoeveel mensen kunnen we daadwerkelijk houden.